Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over een aantal terroristische aanslagen in Amerika. Wij weten er van 2. In New Orleans, daar is iemand ingereden op een mensenmenigte. En we weten dat in Las Vegas een Tesla Cybertruck is ontploft. Biden heeft over met name New Orleans aangegeven dat hij meeleeft met de slachtoffers en hun familie. Nou, netjes, kan niet anders verwachten. Trump heeft aangegeven dat hij niet voor niets gewaarschuwd heeft tegen al die buitenlanders. Punt is alleen, het waren geen buitenlanders. In New Orleans en Las Vegas waren alle 2 oud-militairen. In Amerika geboren. Dus Trump heeft hier een racismekaart getrokken voordat hij wist wat er aan de hand was. En niks, geen medeleven met, maar een racismekaart. Onterecht. Maar dat is Trump. En die blijft dat soort dingen blijft hij gewoon doen. En nou hebben wij maar 2 van die dingen gehoord. Er was een derde. De FBI heeft in december de grootste hoeveelheid explosieven ooit hebben ze gevonden. Hebben we niks over gehoord. Wat is er gebeurd? In Virginia, in een boerderij, hebben ze een enorme hoeveelheid aan pijpbommen en bomvesten gevonden bij iemand. En hoe hebben ze die man gepakt? Hij liep rond met een afgekorte shotgun, een illegaal wapen. Dus hij is opgepakt, agenten zijn naar zijn huis gegaan en hebben daar die enorme hoeveelheid explosieven gevonden. Hij is een echt fanatiek Trump-supporter. Waarom hebben we er niks van gehoord? Nou, waarschijnlijk omdat ze geen kopieën willen hebben. Want als blijkt dat Trump-supporters dit soort dingen doen, dan krijg je natuurlijk kopieergedrag. En dat willen ze misschien voorkomen. Dus ja, ik kan wel indenken waarom ze dat dus stilhouden. Maar ik weet niet of het goed is dat ze het stilhouden. Want er gaat iets mis in Amerika. En het gaat mis omdat mensen enorm tegen de overheid zijn. En hoe kan dat dan? Nou, een van de dingen dat ze tegen de overheid zijn, is omdat voornamelijk vanuit rechtse televisiezenders alleen maar die overheid gebashed wordt. Constant tegen die overheid. Oh, die is zo slecht en alles gaat zo slecht en we hebben buitenlanders. En dat gaat de hele dag door. En in Amerika is de verzuiling enorm groot. Je kijkt of Fox News of je kijkt MSNBC. En er is geen wisselwerking. Er zijn maar weinig mensen die ze beide kijken. Want je krijgt het niet gepruimd. Betekent wel wat. Want bij Fox News hebben ze zelf toegegeven voor de rechter dat ze hun eigen werkelijkheid creëren. Dat ze geen nieuwszender zijn. Hebben ze voor de rechter verklaard, onder ede. Ze zijn geen nieuwszender, ze zijn alleen maar een vermaakbrenger. En hoe doen ze dat? Ze creëren hun eigen werkelijkheid. En dat doen ze zodanig dat zoveel mogelijk mensen kijken en ze dus zo hoog mogelijk advertentieinkomsten krijgen. Dat is Fox News. Als je dat dus hebt als jouw nieuwsbron, als je denkt dat je daar je nieuws kan halen, dan krijg je een heel verknipt deel van de werkelijkheid. En dat is dus nu gaande. Die mensen zijn ongelooflijk ontevreden over Amerika, omdat ze een Amerika voorgeschoteld krijgen dat niet bestaat. En Trump heeft daar dankbaar gebruik van gemaakt. Er is door die zenders een enorme onvrede. En onvrede, de buitenlanders hebben het gedaan, de overheid heeft het gedaan, de democraten hebben het gedaan. En ja, die onvrede die heeft ervoor gezorgd dat Trump het uiteindelijk is geworden. Niet helemaal onterecht hoor, want de democraten, ja, democratische partij, maar is niet democratisch. Er zijn problemen in Amerika. Er is een enorm verschil tussen rijk en arm. De zwarte bevolking wordt achtergesteld. Maar daar gaat Trump helemaal niks aan veranderen. De Obamacare, de Affordable Aid Act, die verzekering, die dus een medische verzekering die betaalbaar is, die is ongelooflijk onpopulair bij Republikeinen, omdat het Obamacare genoemd wordt. Maar dat wordt het alleen maar genoemd aan de rechterkant bij Fox News. De meeste mensen die van Obamacare gebruik maken, zijn mensen in de Republikeinse staten. Het zijn mensen die gekozen hebben voor Trump, omdat ze niet doorhebben gehad dat Obamacare precies dat is wat ze zelf krijgen, waar ze zelf profijt van hebben. Hebben ze nooit geweten, want ze hebben nooit de echte naam gehoord op Fox News of op andere rechtse media. Want daar is het alleen maar gevoerd als Obamacare en dus is het slecht. Die mensen hebben geen idee gehad waarvoor ze hebben gestemd. Dat begint nu duidelijk te worden bij die mensen. FAVO, fuck around and find out.
Ze beginnen nu door te krijgen, we zijn erin getrapt. Heel veel mensen hebben gekozen voor die buitenlanders eruit. Zich nooit realiserend dat heel veel werk door die buitenlanders gedaan wordt en dat Amerika daar extreem afhankelijk van is. Heel veel spullen vanaf de landbouw komen niet naar de markt toe als niet die buitenlanders dat plukken. Heel veel kennis in de computerindustrie komt vanuit mensen bijvoorbeeld uit India komen die binnengevlogen worden, die een enorme kennis hebben, omdat in India mensen heel graag studeren, heel ver daarin gaan om heel veel te kunnen. In Amerika niet, hè? Daar ga je, ja, de high school, nou daar heb ik geen zin in en dan stop ik er wel mee. En Elon Musk heeft al aangegeven dat die Amerikanen dom en lui zijn. Dat heeft hij aangegeven nadat Trump gekozen werd. Daarvoor zei hij dat niet. Daarvoor zei Musk ook van, nou, die buitenlanders moeten eruit. Net zoals Trump dat zei. En nu zegt Musk, ja, die Amerikanen zijn dom en lui. Ik heb die buitenlanders nodig, want die zijn goedkoper dan Amerikaanse medewerkers. Maar ze zijn ook veel slimmer en minder lui. Oh, maar dat is niet wat daarvoor werd gezegd. Dus nu is Musk ineens voor de buitenlanders. En nu zegt Musk, ja, die MAGA-mensen zijn dom. Dat is dom volk. En ze moeten niet zo raar denken, want we hebben die buitenlanders gewoon keihard nodig. Maar Musk zegt ook eigenlijk, ja, die buitenlanders op het landbouw, daar hebben we niks mee verschaft. Ik heb alleen die technische mensen nodig voor mijn computerbedrijf. Ja, dat gaat dus gewoon helemaal mis. En nu is er een enorme ruzie ontstaan tussen Elon Musk, deze rijke miljardair, en MAGA. En nu zie je ineens dat in MAGA omgeving, dat die leiders daar, of mensen die zich daar nogal uitspreken, dat die zeggen, oh, het is misschien niet zo slim dat we een miljardair nu dit soort dingen laten bepalen, want ja, die heeft zijn bedrijf en die heeft zijn voordelen. Nu komen ze daarachter. En ja, dat zijn dingen, die hebben de democraten al veel langer gezegd. Je moet je niet je miljardairs het land laten leiden. Dat is helemaal geen slim idee, want die gaan voor hun eigen bedrijf, niet voor het land. Ja, dat is een beetje laat dat je daar nu achter komt. En ze komen erachter nog voordat Trump moet beginnen. En dan zie je nu dus vanuit MAGA een heleboel dingen. Hè. Hoe verder je naar rechts gaat, maar de wereld is rondje, hoe meer je naar links toe komt. En je ziet nu dat MAGA begint op te schuiven naar ultralinks. Hoe gek dat ook wel klinkt. Maar nu beginnen ze te begrijpen dat die miljardairs waarmee Trump zich omgeven heeft, het helemaal niet goed voor hebben met de bevolking. Ja, beetje laat. Ja, nu ga ik met de popcorn achterover zitten en genieten van de show. Favo. Fuck around. Find out, dat gaan we nu zien. Vanavond komt de verkiezing van de nieuwe Speaker of the House. Het Huis van Afgevaardigden. Er moet een nieuwe voorzitter komen. En Mike Johnson lijkt niet genoeg stemmen te hebben om het te kunnen blijven. Dan moet er een ander komen. Er is zover mij bekend niemand die genoeg stemmen kan krijgen om een nieuwe speaker te worden. Ik kan verrast worden. Ik werd al eerder verrast hier. Hè. De verkiezing van Trump was voor mij een enorme verrassing. Ik kan ook verrast worden met de Speaker van de House. Maar het ziet er nu naar uit dat ze er geen kunnen vinden. De vorige keer duurde het bij de Republikeinen 22 dagen voordat ze er eindelijk een hadden. Die tijd hebben ze nu niet. 6 januari moet er eigenlijk al een eerste actie ondernomen worden om de verkiezing van Trump te bevestigen. Dat kan niet als er geen speaker in huis is. Dan zullen ze dus toch iets moeten gaan verzinnen om het alsnog voor elkaar te krijgen. Het gaat wel gebeuren. Trump gaat op 20 januari de nieuwe president worden. Maar ze zullen nieuwe procedures moeten bedenken, denk ik, omdat bij het congres de Republikeinen er een potje van gaan maken. Ik denk dat deze 4 jaar voor Trump een enorme puinhoop gaan worden. Ik hoop voor Amerika dat die puinhoop nog zodanig is dat ze wel kunnen functioneren. Maar ja, dit ziet er gewoon heel slecht uit. Ik ben bang dat er echt zo'n puinhoop komt dat de kracht van Amerika er over 4 jaar gewoon helemaal uit is. Omdat het land naar de knoppen geholpen is door die miljardairs die dit alleen maar zien als een manier om er zelf persoonlijk rijker van te worden. En dat gaat naar mijn idee gebeuren. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal en druk ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!